De W11 Fjouwer van visker Tseert Visser en zijn bemanning uit Damwoord visken de oranje dagen in het Noordzeegebied tussen Skielge en Skier. Ze kwamen van alles tjen in de netten, zoals autobumpers, badkuipen, bakjes, stwoltjes en nog volle meer. Ja, dit is echt een ramp. Het is verschrikkelijk hoeveel ratje er in zee dreeuwt. We gaan nog een paar dagen voor, we hebben gewoon een big bag van hasses te vol. Deze keer voelde Skeer takkelokkig, wat liet ze gotjes in de netten, die wil makkelijk worden kennen. Maar een andere keer kan dat zomaar volle slimmer wezen. Je had er altijd natuurlijk rekening mee, als er net in de container komt, die had sowieso een heel grote omkostenpost. En als het echt draag wordt, dan kisten de katten er wel op omloeken. De W11 Fjouwer leidt de komende weken op wal voor een opknapbeurt. Maar daarmee is de ellende van Visser net voorbij. Hij denkt dat de gevolgen van de containerramp nog jaren veel bewijzen zullen en dat betekent flinke financiële skeer voor zijn bedrijf. Er moet iets komen als wij zo volle rommel onder de wal brengen, een big bag vol, als hij gewoon een bepaald bedragje noorstort. En het maakt gewoon zo uit dat wij alle skeer die we krijgen, als we dat op een normale manier blijven omkrijgen, inclusief het visverlet. Ja, wij praten nog even verder over de Noordzee, want die is voor garnalenviskers een minefield onder het worden naar de ramp met de containers. Als alle keren als de viskers haar netten ophellen, zitten ze graadvol met waterskwoord of oorspul uit die containers. Netten squorren hiepen en viskers die binnen oeren dwaande met het oprijden van het gwot. En er binnen zelfs viskers die het nou zeggen van nou, daar Bob Skiel gaan Amelon, daar komen wij net. Ik praat erover met Sarah Vroen van de kortere organisatie Visnet. Fijn dat je er bent, want het is een hele drukke dag gewoon. Je hoort maar een heel soort viskers die het maar bellen en advies vragen. Wat is nou het algehele beeld wat je ook krijgt van de mensen die daar boven die eilanden hun werk doen? Nou, het is natuurlijk voor ons een lastig verhaal. Het is inmiddels al een paar weken geleden dat de ramp gebeurd is. En we zijn eigenlijk nu voor het eerst zijn ze weer gaan vissen. Dus deze week en eind vorige week. En nu weten we eigenlijk pas goed van wat ligt er nou op de bodem en wat komt er boven. En het is voor die mannen ook een beetje aftasten. Om gevoel te krijgen voor waar kan je nog wel komen, waar kan je niet komen, waar is het probleem het grootst. Dus we zijn heel blij dat ze dat via de app delen, maar het maakt inderdaad wel een drukke dag. Ja, want ze schrikken er echt van, hè, begrijp ik. Ja. En wat we krijgen, en dat voel ik zelf wel schokkend, het kan dus ook heel misgaan als je dus heen bloot. Wat zeggen ze daar hoor? Nou, er zijn zeker risico's. Er zijn volgens mij nog steeds 60 containers die ze nog niet gelokaliseerd hebben. Dus het is ook voor de vissers, is het gewoon op het moment dat je de haven uitvaart. Ja, je wil toch voor jezelf en voor je bemanning en voor je schip wil je zorgen dat de veiligheid gegarandeerd is. En in die zin hebben wij ook het grootste belang erbij dat de containers snel gevonden worden. Daarnaast is het zo dat ze inderdaad met iedere trek weer materiaal boven halen. Ja. Maar ik jij er van, het is misschien wel zo riskant dat we er net mee heen willen. Klopt dat? Nou, er zijn sowieso gebieden waar ze niet meer komen. Als het gaat om het afval wat in de netten terechtkomt, dat is ook heel wisselend. Inderdaad, op het moment dat er een vermoeden is dat er een container of iets dergelijks in de buurt ligt, ja, dan moet je dat risico als visser zijnde niet nemen. Oké. Hier je dit verwachten, dat zou groot wezen zo, dit probleem? Nee, nou het is wel zo dat wij vanaf het begin zagen dat het gaat wel echt om heel erg veel containers. En dat is ook wel uniek. Er gaan wel vaker containers overboord, maar dat gaat dan over een paar. Nou, je zit hier toch al bijna op 300 containers. Het is wel zo dat we vanaf het begin ook dachten van hier gaan we nog maanden of misschien zelfs wel jaren last van hebben. Maar als je ziet wat ze nou boven halen, ja, dat is wel schrikken. Het gaat echt om grote hoeveelheden. Ja, want ik begreep dat er normaal 300 ton, ja, dat ben ik onbegrijpelijke ontallen wordt dan per jaar de boppen hellen, gewoon een afval wat er luidt. En hoeveel is het er nou? Het is zo, we hebben inderdaad, vissers halen eigenlijk altijd afval naar boven. En dat brengen ze aan wal. Dat doen ze via een project Fishing for Litter. We zeggen nou, Bigleaks, dit is een filmpje wat we kregen van een visker. Die hellen nog wel iets van de containers. Ja. Ja. Maar geen verder, sorry. Ja, nee, dit is volgens mij inderdaad een stuk metaal wat in de netten terecht is gekomen. En je ziet ook, kijk, die mannen die werken buiten, ze werken aan boord. Nou, de omstandigheden nu ook, het is koud, zo'n schip beweegt. Dat is natuurlijk aan boord ook gewoon geen doen. Op het moment dat je dit soort spullen in je netten krijgt en je moet het eruit gaan zitten peuteren. Schade aan netten ook, materiaal wat erin blijft hangen. Dus dat filmpje is wel illustratief van de situatie. Jaarlijks halen vissers zo'n 300.000 kilo afval uit zee. Dat gebeurt sowieso al, ook zonder zo'n ramp. Maar nu is daar, als we een beetje uitgaan van het formaat van een container en wat daarin zit, moet je rekenen dat er ongeveer 9 miljoen kilo afval bij zou kunnen zijn gekomen. Wow. En dan heb je het over hoeveelheden die binnen de huidige logistiek en budgetten die daarvoor zijn eigenlijk niet realiseerbaar is. Nou, we zitten om tafel met de haatredacteur van de Twa Friese Dagblad.
Dat besef van zo groot die milieuramp is, dat drong bij mij, maar die nog 1 miljoen wel even meer terug. Ik weet niet hoe dat bij hem zit. Nou ja, volgens mij hielden we dat van het begin wel, ik wel terug. De eerste dag weet nog wel dat er meer wat containers onspeelt en het is heel leuk voor het jut en wat zit erin en het is wel wat jolig. Maar al heel snel kwam wel het idee van ja, dit is wel grut. Het is echt goed. En zeker het plastic, het microplastic en dat soort dingen was het nog net just onder wetter. Dat is natuurlijk echt heel belangrijk. We hebben eigenlijk vanaf het begin af aan ook gezegd, het is eigenlijk gewoon een olieramp, alleen dan met spullen. En je ziet ook dat hoe langer die containers, hoe langer dat spul dat ligt, daar ligt die vlek waar de spullen liggen, die zal zich steeds verder uitbreiden. En daarom is het ook belangrijk dat zo snel mogelijk die berging voor elkaar komt. Nou, laatste vraag, want ik weet dat je hem yield krijgen om, of in ieder geval dat er yield is om die 300 ton op te redden, die er normaal uit. Maar nu komt er zoveel meer bij. Is dat op te redden voor de fiscus? Want we eigenlijk die fiscus zeggen, ja jongens, ik moet yield hebben, want ons kinderen net. Nou, het is zo, het geld wordt gebruikt voor de faciliteiten. Dus vissers kunnen big bags meekrijgen waar ze het afval in kunnen doen. Er staan containers waar ze het afval in kwijt kunnen. Dat afval wordt dan ook verwerkt. Ja, als het om dit soort hoeveelheden gaat, dan is dat absoluut ontoereikend. Dus maar wat hebben ze nodig dan? Nou, vanochtend hebben we overleg gehad en er is gesproken met Kimo. Dat is de organisatie ook die Fishing for Litter faciliteert. En die geeft aan dat je toch wel moet denken over een lange termijn. Dat je gewoon een voorschot wil hebben wat wel in 1 miljoen, 1,5 miljoen misschien zelfs wel loopt. Okay. Dus al op korte termijn is er al acuut een probleem. Ja. Nou, laten we hopen dat het komt. Ja, dat is een heel soort te dwang voor de fiscus. Ja. En natuurlijk gewoon garnalenvisken, want die komen nog wel boppen, toch? Ja. Ze visken wel wat, toch? Ja, ze vissen wel wat, maar het is mooier als je met name of alleen maar garnalen vangt en niet ook nog BMW's en krukjes en zo. En zo. Echte BMW's binnen, dan ken ik me nog ergens bij vast, maar net die dingen. Hey, dank voor die verhaal.